Een nieuw stukje erin. Hier en daar nog wat helemaal massief, dik staal. Nou, de bodem ziet er precies netjes uit. Helemaal nieuwe bodem is het trouwens. En ja. De boek dichtgemaakt worden hier zo. De binnenkant ook. Want ik wil echt dat het een Fiatje en 1963 wordt. Met van die hele leuke, schattige bumpers. Dat dit zeg maar net boven het wiel komt, zeg maar hier zo. Dat is net niet raar natuurlijk. Voorkant moet ook gevlaagd worden. Konings komen eronder hopelijk.